100 jaar geleden is het hier begonnen. De eerste generatie Electro van Zorgen startte een bedrijf in IJsendijke. Ondertussen wordt het bedrijf gerund door de 4e en 5e generatie. Reden voor een feestje, reden om hofleverancier te worden. Dit is Omroep Zeeuws-Vlaanderen. Mijn naam is Frans Brouwers. 100 jaar Electro van Zorgen in IJsendijke. Reden voor een feestje. Electro van Zorgen wordt hofleverancier. Ik sta hier tussen 3 generaties van Zorgen. Adrie, Jeroen, Jarno. Adrie, hofleverancier, wat betekent dat? Lever je nou aan het Koningshuis? Nee, helaas. Het zou wel mooi zijn, maar zover gaat het niet. Het is meer de uitdrukking. Hofleverancier na 100 jaar bestaan. Anders is het niet mogelijk. En allerlei leuke voorwaarden. Maar het is toch wel een hele eer om dat te mogen uitdragen. Het is een eer om het te mogen uitdragen. En hoe ga je dat uitdragen? Een nieuw logo of... Nee, niet direct. Niet direct. We gaan wel gebruik maken van het logo van hofleverancier. Maar het is eigenlijk meer een stukje eer van de familie uit. Mijn voorvaderen die dit opgebouwd hebben. Vervolgens, ja, mijn vader, ik en hopelijk de volgende. Dat we dit nog een aantal jaren mogen volhouden en de mensen van dienst kunnen zijn. Ja, dus de mensen van dienst zijn, daar gaat het om, gewoon op de manier zoals Electro van Zorgen het al 100 jaar doet. Jarno, jij bent de nieuwe generatie. Je studeert waarschijnlijk ook elektro. Ja, ik studeer elektrotechniek. En heb je nou het idee, nou je met je vader en af en toe nog met je opa samenwerkt, heb je ook het idee van hier moet eens iets veranderen? Nee, naar mijn mening niet direct. We gaan wel gelijk best wel mee met de tijd. Ja, meer elektronisch, meer... Ja. Mee met de tijd. Uitdagingen, hè? Uitdagingen. Wat moet ik me daarbij voorstellen, Jeroen? Ik denk dat je het heel simpel moet zien. Mijn overgrootopa is hier ooit begonnen en er was geen elektriciteit. Hij was de machinist van de stoomfabriek die hier aangeschaft is door de gemeente. Het allerbegin. Vervolgens, we hebben radio's, televisies zien opkomen. We hebben de geluidstechniek zien opkomen. We hebben beveiliging zien opkomen. We hebben alles zien opkomen. Probeer daarin mee te gaan. Nou, zijn uitdaging is een hele mooie. De energie, het net zit op dit moment verstopt. We gaan steeds meer elektrisch doen. Elektrische auto's, zonnepanelen. Het wordt steeds ingewikkelder. Ja, beste aanwezigen. Natuurlijk iedereen van de familie van Zorgen, in speciaal die hier aanwezig is. De medewerkers, familieleden, vrienden, inwoners van IJsendijke, commissaris van de Koning Hugo de Jonge. Maar het is vooral een dag van erkenning. Erkenning en waardering voor een prachtig familiebedrijf dat al 4 generaties lang hier in IJsendijke, in Zeeuws-Vlaanderen, een hele belangrijke rol speelt. Ik denk dat het heel mooi is dat dit predicaat wordt uitgereikt aan een echt familiebedrijf. De Zeeuwse economie heeft hele mooie bedrijven, echt hele mooie bedrijven. Heel veel bedrijven die ik eigenlijk ook nog helemaal niet kende, maar die ik heb leren kennen in de afgelopen maanden. Zeeland heeft zo ongelooflijk veel pareltjes waar we eigenlijk veel te weinig over praten. Maar ja, dat komt natuurlijk weer omdat we veel te bescheiden zijn met elkaar. We zouden echt iets minder bescheiden mogen zijn over Zeeland. U bent vrijwilliger bij de toneelvereniging, heb ik begrepen. Klopt dat? Tuurlijk, Van Eyck. Nou, het is een fantastisch bedrijf. Het is gewoon een fantastisch bedrijf. En we gaan denk ik maar snel over. Ja, al die andere loftijden nu sla ik even over hoor. En we gaan maar snel de boel onthullen, denk ik. En daar heeft de burgemeester veel ervaring mee. En ook ideeën over hoe we dat zouden moeten doen. Dus zullen we de leiding in handen geven van de burgemeester? Ik dank jullie wel. En dan had ik de magische zin nog niet eens uitgesproken. Hè? Want op basis van alle genoemde criteria, de burgemeester heeft het keurig genoemd, heeft het Zijne Majesteit de Koning behaagd het recht toe te kennen tot het voeren van het koninklijke wapen met de toevoeging
per koninklijke beschikking hofleverancier. Nou, van harte. Jordan, dan komt er iets naar beneden. Ja. En wordt er dan nog afgeteld of zo? Even naar boven kijken. Afgeteld? 5, 4, 3, 2, 1. Over de Schelde, en de Noordzee, en de Noordzee. Kapitein Rooibos, zwemt naar een mee, over oceanen, iedere zee, kapitein Rooibos, een dappere zeeuw. Jeroen, Petra, je steekt je nek u door al die zaken al die jaren bovenuit houden. Geldt ook voor je moeder, voor je vader, tante Lien, noem ze maar allemaal op. En ik vind altijd, als je durft te ondernemen en zo'n zaak in stand houdt, dan ben je maar één iemand. Dan ben je een dappere zeeuw. Dankjewel, veel succes nog. Nu, 100 jaar later, de 4e generatie aan het roer. De 5e generatie is onderweg. Nou, hij studeert in Eindhoven. Nou, dan is Zeeland echt heel veel mooier hoor. Dus ik denk dat hij wel terugkomt. Maar sowieso hebben we natuurlijk al onze jongeren heel hard nodig. Maar het zijn mooie kreten om te zeggen de jeugd moet terugkomen. Maar wat kan een provincie daar daadwerkelijk aan doen? Nou, wat we bijvoorbeeld zouden kunnen doen is met het onderwijs versterken. Zodat je de provincie minder vaak uit hoeft. Zodat je ook hier zelfs tot en met universitair onderwijs zou kunnen volgen. Dat is denk ik een ding dat we zouden kunnen doen. Het tweede is toch wel laten zien dat Zeeland niet alleen een provincie is om vakantie te genieten, maar een provincie is om te wonen en te werken. En als we willen dat mensen hier komen wonen, ja, moeten we ook zorgen dat ze er kunnen komen. Dus dat zal ook betekenen dat we moeten investeren in het openbaar vervoer, dat we moeten investeren in de wegen. Kijk, Zeeland heeft waanzinnig veel kansen. En Zeeland zou eigenlijk heel veel mogelijkheden hebben voor economische groei. Maar Zeeland heeft ook iets anders en dat is wat je zou kunnen noemen een spiraal van verschraling van voorzieningen. Dus wat je ziet is dat het op dorpen vaak steeds moeilijker wordt om de school open te houden, om de supermarkt open te houden, om dit soort zaken open te houden, dit soort familiezaken open te houden. En die verschraling van voorzieningen moeten we doorbreken. En het mooie is, voor zowel het verzilveren van die kansen die Zeeland heeft, als ook voor het tegengaan van die spiraal van verschraling, is er eigenlijk maar één antwoord mogelijk. En dat is groei. We hebben gewoon meer Zeeuwen nodig. Meer Zeeuwen om te zorgen dat we met elkaar die voorzieningen in de lucht houden. Meer Zeeuwen om te zorgen dat we die kansen, die zee aan enorme kansen, dat we die weten te verzilveren. Wordt hij de commissaris van de Koning? Nou, je bent niet helemaal de eerste die dat vraagt. Want er zijn er eigenlijk heel veel die dat vragen. Maar, weet je, zo'n procedure is vertrouwelijk. Dus dat betekent dat de statenleden, die gaan daarover. En alle anderen moeten daar helemaal niks over zeggen, totdat er witte rook is. Dus ik ga er helemaal niks over zeggen. Ik ga er niks over zeggen. Ik ben wel blij met deze mooie woorden. En blij dat je naar IJsendijk kwam om van Zorgen hofleverancier te laten worden. Bedankt voor dit gesprek. Dankjewel, dankjewel.